En Buren liet gewoon zien waarom de VAR er moet zijn. En hij durfde zich heel kwetsbaar op te stellen. En dat is ook leiderschap, door je beslissing terug te draaien aan publiek, ja, op een groot toernooi. Ja, daar heeft hij zoveel mee gewonnen. Ja. En als beloning mag u nu ook naar het EK als scheidsrechter? Nou ja, ik weet niet of dat een beloning is voor deze ingreep, maar het is fantastisch dat ik dat ook mee mag gaan maken. Voor het eerst twee scheidsrechters op het EK. Zegt dat iets over de kwaliteit van de Nederlandse scheidsrechters? Of hebben we gewoon twee bijzondere talenten op dit moment? Nee, we staan er goed op, denk ik. Ja? Maar even terug naar dit moment. Ik bedoel, om toch even die VAR even te highlighten. Ik bedoel, we kunnen niet meer zonder die VAR. En dit moment lijkt zo simpel. Hè. Ik ga naar het scherm, ik ga het bekijken en ik ga dat moment terugzien. Maar dat deed wel iets met me. Het was de eerste keer in mijn carrière dat ik werd geroepen werd, ja, door een VAR om naar de zijkant te gaan om gecorrigeerd te worden. En ik dacht inderdaad dat we naar huis moesten. En we mochten blijven tot het eind van het toernooi. Colina belde ons in de kleedkamer en die zei: Bjorn, dit was een fantastische beslissing. Dank je wel. Goed gedaan van de VAR. En zo zie je dat fouten maken eigenlijk gewoon onderdeel is van het voetbal. Je krijgt de mogelijkheid om te corrigeren. Ja. Maar ook u vond het spannend dus. Ja, dat is heel spannend. Het EK is nu, omdat de UEFA 60 jaar bestaat, door heel Europa. Jullie zitten bij elkaar in een hotel in Istanbul. Lekker. En van daaruit vlieg je dan... Zeker. En van daaruit vlieg je dan heel Europa door, moet ik het zo voorstellen? Ja, dat zeg je goed. We zitten inderdaad, het basiscampus in Istanbul. Daar zitten alle scheidsrechters, alle grensrechters, alle vier officials. En de videoscheidsrechters die zitten in Zwitserland. En vanuit Istanbul vliegen wij naar de wedstrijden. Dus, En hoe weet je dan wanneer je een wedstrijd krijgt? Dat krijg je hoe lang van tevoren te horen? Ik denk maximaal 2-3 dagen van tevoren. Okay. Is dat fijn om het zo kort van tevoren te weten? Dat is bijna altijd zo. Internationale wedstrijden worden 2 dagen voor de wedstrijd bekendgemaakt. De dag voor de wedstrijd vlieg je naar de plaats van bestemming waar de wedstrijd gespeeld wordt. Dan heb je de matchday, doe je de wedstrijd en de dag na de wedstrijd vlieg je terug.